Basisschoolbijnen binnen over het algemeen blij dat ze weer naar school kennen. Maar ook voor de leerkrachten viel het goed om de baan weer om hen heen te gaan. Zo ook op de Master Frankenschool in Jennewaard. Absoluut. Hè. De band die na een periode van een lange lockdown soort thuisonderwijs gewoon en dan mist de band wel. Zowel gewoon de roers en de blije gezichten. Maar het volgje van de band, hoe ontwikkelen zij zich? Toch moeten sommige dingen echt wel wennen. Het onderwijs op zichzelf natuurlijk net, maar wel binnen de coronamaatregelen en de verscherpte maatregelen is het natuurlijk wel weer even wennen. Alle structuur moet weer even aanpast worden. En met even goed zijn wat kunnen we worden en wat kunnen we net doen. We maken alleen geen vaste groepen bigeliks. We hebben hier de onder- en de midden- en de boppenbouw die alleen geen separate groep met plein op maaien of activiteiten doen maaien. Via bepaalde ingang naar binnen. Zo vol mogelijk afstand houden tot personeel. Zulke dingen daarin je wel zien om dat goed voor te zetten. Het liefst, als een band helpt nodig gaat, zoestreven jongens wel even wat koude maatje en bij de liedse band natuurlijk een groepje aan als ze vallen binnen of even helpen de fiets strikken, zulke dingen. En daar kiest nou toch wel even een keer langer over nadenken. We met de band Rick Weren die een snotterbel heeft. Nou ja, welke band binnen deze die het net snotterig? Alle band is snotterig. Dus om dan vervolgens een hele klas in quarantaine te gaan, nou ja, dat is nogal een ding. Leerkrachten passen zich graag aan, want voor de klassensteen is gewoon het allermooist. Als je daarvoor bent naar de paar moet gaan. Dat is uw passie, de interactie met de band. Dat is wat het onderwijs maakt. Daar worden we blij van. Dat hebben we wel mist. De band zelf moet er echt nog wel even in komen. Vooral de Lietse Beukerkers die vonden het hier nou wel wat spannend. Van hoe komt het ik alweer? En de Grutten die hersenkiets, hoe zit ik alweer met mijn vrienden en met mijn vriendin? De hele tijd in het jongen natuurlijk. We hebben nou eerst, ik zou in de eerste 2 weken zetten we vooral in op het groepsproces. Ben met zich weer even fijn veel hier op school, weer even in die veilige omgeving komen, weer even in de structuur komen. Dat vonden we volle wichtiger dan die leerresultaten.